In deze video ga ik je laten zien hoe de pagina-eigenschappen werken. Ik ga je laten zien waar je de eigenschappen kunt vinden en wat je hier kunt instellen. De pagina-eigenschappen zijn voor al onze producten hetzelfde, alleen voor reporting zijn er wat extra functies. Ik laat jullie daarom een voorbeeld zien van een pagina in het reportingpakket. Ik heb hier de standaard pagina voor me met de titel Voorwoord van de directie. En bovenaan de pagina zie je een aantal tabjes staan, waaronder het tabblad Eigenschappen. Werk je op een groter scherm, dan heb je geen los tabblad met eigenschappen, maar dan vind je de eigenschappen onder inhoud en dan aan de rechterkant van je scherm. In dit geval werk ik op een wat kleiner scherm en dus heb ik een los tabblad eigenschappen. Ik klik daarop en ik krijg dan vervolgens de eigenschappen van deze pagina te zien. Ik zal de opties die hieronder staan één voor één belangs gaan. Nou, wanneer je gebruik maakt van de talenmodule binnen je CMS, dan krijg je als eerste te zien in welke taal deze pagina is aangemaakt. Als tweede zie je hier de optie opnemen in menus. Deze optie staat standaard op ja, wat betekent dat de pagina getoond wordt in het menu aan de voorkant van de website. Wil je dat deze pagina dan niet getoond wordt, dan kun je dit aanpassen door hierop te klikken en de optie nee te selecteren. Daaronder zie je de optie pagina-eigenaar. Hier kun je aangeven welke gebruiker in het CMS verantwoordelijk is voor de content van deze pagina. Standaard staat dit op geen eigenaar en als je hierop klikt, krijg je een drop-down menu te zien met alle gebruikers die in het CMS staan. Ik moet er heel eerlijk bij zeggen dat deze optie in de praktijk bijna niet gebruikt wordt. Het volgende veld dat je ziet is paginatype. Deze geeft aan wat voor paginatype er nu gebruikt wordt voor deze pagina. In dit geval is dat dus een standaard pagina. In sommige gevallen is het mogelijk om het paginatype om te zetten naar een ander type. Dat kun je doen via de knop omzetten. Ik werk nu in het jaarverslagpakket waarin ik deze optie niet heb, omdat ik geen ander paginatype heb die lijkt op een standaard pagina. Dus ik ga deze optie ook niet verder toelichten. Wil je hier wel meer over weten, dan verwijs ik je graag naar onze handleiding op support.iwink.nl. Onder het paginatype vind je de optie opnemen in interne zoekindex. Deze optie staat standaard aan, wat betekent dat deze pagina gevonden kan worden wanneer iemand binnen de website een zoekopdracht uitvoert waarin een zoekwoord staat die op deze pagina gebruikt wordt. Wil je dat deze pagina niet gevonden kan worden, dan kun je deze optie uitzetten. Daaronder zie je het kopje SEO. En onder SEO vind je een aantal velden die je kunt invullen om de weergave van de zoekresultaten voor deze pagina in een zoekmachine zoals Google te beïnvloeden. Dit kopje begint met de optie slug automatisch genereren op basis van de titel. En de slug is de laatste deel van de URL, waarin dus de titel van deze pagina staat. En je kunt ervoor kiezen om dit te wijzigen. Daarvoor zet je dit vinkje uit. En dan zie je dat dit veld actief wordt. En ik kan hier nu bijvoorbeeld voorwoord directie van maken. Het is wel belangrijk dat je ervoor zorgt dat er in deze slug geen leestekens staan. Zo'n minteken mag wel, maar je kan hier bijvoorbeeld geen uitroepteken inzetten of een punt of een komma. En wat ook belangrijk is dat hier geen spaties in komen te staan. Nou, vervolgens kun je aangeven of je een andere titel wilt tonen in de zoekmachine. Als je nu zou zoeken op deze pagina in Google, dan zie je gewoon staan de titel voorwoord van de directie. Maar je kunt ervoor kiezen om een afwijkende titel op te geven. Hetzelfde geldt voor de omschrijving. Standaard laat Google de eerste paar zinnen uit de introductie zien. Je kunt kiezen voor een alternatieve omschrijving en die kun je dan hier invullen. Vervolgens heb je hier het veld zoekwoorden. Hier kun je woorden opgeven die niet in de content van deze pagina staan, maar waar de pagina wel op gevonden moet kunnen worden. Stel dat bijvoorbeeld heel veel mensen het woord directie met een K schrijven, dan kan ik ervoor kiezen om hier het woord directie in te vullen. En dan kan de pagina ook op dat woord gevonden worden. Vervolgens heb je de optie opnemen in externe zoekmachines. Deze staat standaard aan. En dat betekent dat deze pagina gewoon gevonden kan worden door zoekmachines zoals bijvoorbeeld Google. Wil je dat de pagina niet gevonden kan worden, dan zet je dit vinkje uit. Daarna hebben we het kopje agendering. En hier kun je aangeven vanaf wanneer of tot wanneer je de pagina zichtbaar wilt hebben op de website. Standaard als je een pagina publiceert is die ook direct zichtbaar. En blijft die net zo lang zichtbaar totdat je hem zelf weer offline zet. Maar je kunt er ook voor kiezen om de pagina nu alvast aan te maken en om ervoor te zorgen dat die bijvoorbeeld volgende week pas live staat. Om ervoor te zorgen dat de pagina pas later zichtbaar is, klik je op het kalendertje om een datum en tijd te selecteren.
Nou, in dit geval mag die wel vandaag al getoond worden, maar wil ik pas dat dat vanaf 1 uur vanmiddag gebeurt. Hetzelfde geldt voor publiceren tot. Als ik wil dat de pagina na volgende week niet meer te zien is, selecteer ik hier de datum 19 april, zet ik 6 uur neer. Als ik dit nu ga opslaan, dan betekent dat de pagina vanaf 12 april om 1 uur zichtbaar is en na 19 april 6 uur 's avonds niet meer. Het is belangrijk dat als je deze functie gebruikt, dat je de pagina wel op gepubliceerd zet. Het CMS past namelijk de status van de pagina niet aan. Het zorgt er alleen voor dat als de pagina de status gepubliceerd heeft, dat hij dan deze regels kan volgen. Vervolgens komen we bij een optie die alleen beschikbaar is voor reporting en dat is het kopje PDF export. Hier kun je aangeven of de pagina zowel in de PDF als online getoond moet worden. Dit is een standaard instelling voor alle pagina's die je aanmaakt. Maar je kunt er ook voor kiezen om een pagina of alleen online te tonen of alleen in de PDF op te nemen. Daarvoor klik je in dit veld om het menu te openen. En dan kun je kiezen voor alleen online of alleen in de PDF. Daarnaast heb je hier ook de optie om een pagina wel of niet op te nemen in de inhoudsopgave. Deze optie staat standaard aan, maar die kun je uitzetten door dit vinkje aan te klikken. Nou, als je alle eigenschappen hebt ingesteld zoals je die wilt hebben, dan sla je de pagina op. En dan worden deze eigenschappen toegepast op deze pagina. Ik heb je nu laten zien hoe de pagina-eigenschappen werken. Heb je na het zien van deze video nog vragen hierover? Neem dan contact op met onze supportafdeling.